Mijn naam is Gerda van het Land. Ik kom uit Nederland en ben in 2004 gestart met de onderneming Buitengewoon Reizen. En mijn grootste wens was om de wensen en de eis van de klant die een mobiele beperking heeft dichter bij elkaar te brengen. Dus ik had een passie voor het reizen, want dat heb ik al heel erg lang. Ik ben begonnen in 1982 met werk in de reisindustrie en dan in 2004 begonnen met mijn eigen kantoor Buitengewoon Reizen. Maar er zit ook een hele grote missie achter en mijn missie is om de wereld meer inclusief te maken. Dus dat je de brede keuze hebt om te gaan waar je wilt. En dat je dat niet alleen maar hoeft te doen bij een gespecialiseerde tour operator. Dat vind ik helemaal het einde, om dat uiteindelijk te bereiken. Ik ben heel erg blij met de contacten die we hier hebben opgedaan. De streek Friuli, Venetia, Giulia. Ik ben positief verrast hoe mooi het hier is. Hoe goed het toegankelijk is in het straatbeeld. Wat ik nog wel een uitdaging vind, is om het meer toegankelijk te krijgen. Zeg maar, er moet nog wel een stap gezet worden. Maar het zijn de positive stories en asking for awareness.